Welke trend zien we de dag van vandaag? Eén, dat er meer en meer freelancers bij komen. En dat ik meer en meer zie dat freelancers de weg naar het juridische ook vinden, in de zin van hun contract toch een keer willen laten nakijken. Om te zien van ja, is eigenlijk alles wel geregeld? Want ja, dat behoort niet tot hun expertise. De meest gemaakte fouten die we zien is dat dat mensen daar niet rond, in de clausules eigenlijk niet zetten rond facturatie toe. In de zin van, men zegt dan wel van de facturen zullen betaald worden, maar wat als de facturen niet betaald worden? Daar vind ik vrij vaak geen regelingen omtrent in het contract terug. En een ander gegeven is dat ofwel één van de beide partijen, ofwel beide partijen het contract kunnen opzeggen. En dan weet men wel van, er is een opzegtermijn van 1 maand, 3 maanden of 6 maanden. Maar dan weet men niet hoe dat die opzeg dan, of vanaf wanneer dat die opzeg beter gezegd zal lopen. En dat is iets wat heel vaak terugkomt als wederkerende fout eigenlijk in de contracten. Daarbij is het eigenlijk belangrijk om te weten van elke partij afzonderlijk van kijk, wat wil eigenlijk de freelancer? Wat is belangrijk voor de freelancer? Wat is belangrijk voor de opdrachtgever? En het te zorgen dat je eigenlijk een contract hebt waar dat de weegschaal mooi in balans is, uiteraard. En belangrijk voor de freelancer zal belangrijk zijn dat er clausules in staan dat hij zijn facturen tijdig betaald zal krijgen. En zo zal het voor de opdrachtgever van belang zijn om clausules erin te zetten rond de opdracht, wat als het niet goed loopt, wat gaan we dan doen? Stopt dan de samenwerking onmiddellijk of zal dat niet het geval zijn?